mijn oude mem die vragen wel eens, wat was dat werk? Nou, zo'n monteur, automonteur. En dat stond gewoon, ja, dat deed ik in Holland. Dat vond ik mooi. Dit is een hele bijzondere dag voor mij. Het is, ja, nooit besef was. Dat zijn ze nu nog 50 hier en we horen nu op. En je weet net helemaal wat op je hoofd komt. En ik ben ook wel blij dat het klaar is. Maar ik heb altijd mijn plezier. De uitkomst uit de bregen, die brengen vroeger in die kelder, dan moest altijd een krom staan. Nou, dat was net zo lang vol, hè? Als je dit kan heeg genoeg gelukkig. Ik zit hem toen destijds op school en hij is bij zijn huid begonnen. Ik weet wel, hier is 16, hij kwam uit zijn brommer. Eerst met zo'n tyfoon, met zo'n driehoekig tankje, zwarte tyfoon, dan weet ik dat. Want ik hier net een benaaien brommer, ik moest het mij nog spatten, man, weet ik wel. Maar hij hier dan een eigen in en nou, dat vind ik wel een beetje jaloers op. Opa begon toen is huid, ja en nou wij. Nou ja, hij kent mij langer dan ik hem. Hij had mij inderdaad in de luiers jongen en ja, langzamerhand dan weer met een show wie douwe is. Ja, je hebt ongeveer bij de familie, denk ik, of net? Ja, je hebt er gewoon bij eigenlijk. Die hebben er inboedel. Maar 50 hier bij dezelfde baas? Ja, maar het gas bij de boorlui is altijd een Griekener. Het dier goed. En waarom dan? Ik heb die ambities net om chef, om heger op. Dat in mijn aard net. Ik moet sleutelen. Maar moet nog een beetje hebben. Nou, dat is klaar. Hij moest altijd, ik zwierwerk van. Daar werd er geschikt in. Nou, er is dan net vaak ik lawaai in de werkplaats. Ja. Dan maar slaan en weet ik het al. Ja. Ik vind ook zelf hoe de tendens in het burger is, maar de laatste jaren van de ontwikkeling van auto's, dat dit mij te hut. Alles met laptop, computers, boel. Ja, dat kan ik net zo goed in bijhouden. Maar ik geniet ervan. Dan hebben we een oude auto, die wint van 70 jaren. En die van die jongens, ja, hij woonde in het stad. Hij zei, we moesten een show even broeken. Een show? Zo, en dan geniet ik geven. Dat vind ik heel leuk. Want je dan denk ik, het oude kapje, dat heeft nog even terug hoe het van vroeger weer. Binnen de buurt, daar juist nooit van. Dat kwam er nog, hè. Als je binnen hij weer. Dus ben ik ziek, dan kan ik ook ziek worden. En dan komt er gewoon. Dat is een hele trouwe. Dat is geweldig. Veel maanden hebben mij hinder gekocht, Fries hinder. En ja, die moet nog beleerd worden. Zitten hier dan wat onder man. Dan wil ik best eens een keer mee die af en morgen, af een paar uur, wil ik eens bijspringen. Dat ik even helpen. En ik vind het een shock wel. Ik ga net in huis zitten van wat zeg je wat is doen. Nou, het is wel mooie dingen.